25 januari in Zevenum met LVK. Live vanuit Toverland. En vers zijn eens even gaan kijken wie het er is met de voorbereidingen. Zevenum is een rustig plaatsje op stevig op afstand van Venlo. Het Dorpscafé, de Gaper, is het clubhuis van een zeer actieve carnavalsverein, de Ezelskop. Zevenum is een plaatsje van 7000 inwoners, wat heel gedreven is met de carnaval. En dit jaar hebben we 54 jaar bestaansfeest. En we hebben met vreugde kunnen we mededelen dat we het LVK naar Zevenum hebben kunnen halen. De grote finale kunnen dus naar Zevenum. Maar waar moeten ze dat vastelovensspektakel daar houden? We hebben dit jaar voor een betoverend iets gekozen met als vereniging. We willen het dus op een andere manier brengen en niet in een sporthal of een evenementenhal, maar nou in een toverland. Sinds 2001 ligt er een attractiepark, Toverland, in het park te Peelbergen. Dit bracht de Ezelskop op een idee. Het gebeurt echt midden in Toverland en zoals wij eigenlijk ons voorgenomen als organisatiecomité, we willen ook echt een ander soort LVK organiseren. We willen de mensen betoveren in ieder geval. Want ja, dat is zo'n aparte en unieke locatie. Ja, daar moest ook gebruik van maken natuurlijk. En dat willen we ook graag. In het attractiepark Toverland kent het ganse jaar terecht. Het is een grote hal en het is dus niet afhankelijk van het weer. Maar 3000 vastelovensgekken onderbrengen, dat is een ander verhaal. Die 3000 gasten die kunnen we hier ontvangen en dat zullen we ook perfect doen. Maar dat zal in een omgeving zien dat ze zich toch toespeulen in Toverland. En iets ervaren en iets proeven van wat Toverland is. En dat vinden we natuurlijk geweldig. In het kantoorgebouw Hinge Toverland is het deskundig team van de Ezelskop alvast begonnen met het Limburgs Vastelovensliedjesconcours te organiseren. Hier komen alle artiesten binnen, plus de achtergrondkoortjes. Ja. Die mogen hier naar achter toe, die hebben door ook een drankvoorziening waar ze wat kunnen halen. Wat we natuurlijk gedaan hebben, zoals iedere organisatie die dit doet, we hebben een stuurgroep ingesteld, allerlei werkgroepen. Er wordt heel hard gewerkt, daar zijn we al een half jaar mee bezig. En daar zit nou ook iets extra's nog bij, omdat we dat samen met Toverland doen. Toverland heeft ook een professionele organisatie, die leggen ook de lat hoog. Hè. Dat moet allemaal perfect zien. Dus door die samenwerking van de vrijwilligers en de mensen van Toverland hebben we er alle vertrouwen in dat dat een perfecte organisatie gaat worden. Wat de Ezelskop u gaat vergeten te vertellen, is dat zaterdag 12 januari de vuurverkoop begint. Om 11 minuten over 11. Ja, dat kunt natuurlijk heel goed bekijken. Maar wie zit hier, Bert, wie zit hier op het idee gekomen om een LVK te organiseren? Nou, dat was een tijd dat voor liedjes had je voor Gelijn, liedjes van Zittert, liedjes van Maastricht. Er waren een aantal plaatsen die had je genoeg liedjes, maar de meeste niet. En die verdomden natuurlijk om liedje op een andere plaats te zingen. Dan is de oplossing is gewoon een liedje dat heel Limburg kan bevatten. En dat kan ze het beste bereiken met een competitie. En op een vastelovens dinsdag heb ik dat idee voorgelegd aan Bert de Paulus, de wethouder in Gelijn. Die ging direct met. Show Enemy zou er ook helemaal zitten. Show was de man van de muziek. De Flarassen, die reelde namens de carnavalsvereniging. Die stuurde ene met. Nou, even een team, dus even aan van start gegaan. Maar ik heb gehoord dat je in het begin ook niet leuk vond wie de Nederlandse nummer steeds in Limburg wordt gedraaid met de carnaval. Nee, maar er was geen alternatief. Kijk, als we allemaal zo chauvinistisch zijn dat we een klein liedje van Zittert draaien en een helder liedje van Maastricht, ja, dan hebben ze niet veel over, hè? Nee, dat is zo. Ik verzorg dus een foto van u met inderdaad Jean Innemee, Geer en Bertha Paulus. Dat is ook een trofee naar haar genoemd, hè? Ja, Bertha heeft dat op een gegeven moment als ze organisatie best en doe schreef ze wel het liedje, dan moest ze een van de twee doen natuurlijk. En Bertha heeft het dan nog weer voortgezet en Bertha is eigenlijk in het begin de drijvende kracht geweest achter het vervolg van de LVK. Ja, en je hebt het zelf georganiseerd, maar je wordt ook meteen de winnaar. Ja, omdat voor te weinig liedjes zei je vrij maar een stuk of 4 liedjes. Dus hebben Jean Innemee en ik hebben een liedje geschreven en Bertha Paulus heeft er 4 geschreven. En dat is natuurlijk vervelend dat ze het organiseren ze de wint zelf. Niet echt vervelend, maar naar boete toe komt het het raar over. We zien inderdaad al een foto van u vroeger. Maar ik zie nog dat je daar niet verkleed zit. Ja, het is weliswaar onnozele kinderen, maar het is nu nog niet echt vastelovenseizoen. Dat begint voor mij pas in januari. Nee, dat is ook zo. Maar je had 5 deelnemers. Wie was het aantal lui in het publiek? Er waren 1000 lui die zijn komen kijken. Die mochten allemaal mitstemmen. De belangstelling was groot, ook de publiciteit van tevoren in de 2 Limburgse gezetten. En de ROZ toen nog
Hij heeft het liedje dan nog regelmatig gedraaid en hij heeft ook veel aandacht aan besteed. Ja, zoals we zus hebben gezien, wordt het inderdaad heel erg veel werk om een LVK te organiseren. En we gaan nog eens even terug naar Zevenaar. In de catacombe van Toverland vingen de technische voorbereidingen plaats voor de finale van het Limburgs Vastelovensliedjesconcours. 3000 lui gaan deze finale in Toverland metmaken. Dat betekent voor de man achter al die techniek natuurlijk nogal het kopping. Als ze de hele hal zoals hebben, kennen ze er gigantisch veel mensen in kwijt. Dus we hebben gekeken dat we de mensen die we toelaten, dat die ook normaal zicht op het podium hebben. Dat weet dus passen en meer te veel maanden de leiding had, met al die topattracties die in de weg stonden. Mensen komen heel naar binnen toe. Die lopen hier achter en ze gaan heel aan deze kant binnenkomen. En heel aan deze zijde, daar komt het podium te staan. De artiesten zitten aan deze zijde in de hoek en kunnen vanouds netjes naar het podium toe. En het publiek staat tussen de attracties hier op Toverland. Opvang van u, verzorging, podia en buffetten. Dat werd te spannend voor de Ezelscup. Had ze echt aan alles gedaan. Wakker van liggen niet, wakker van schrikken af en toe wel. Dan schuurt er weer iets door die kop hier. En op het moment, de afgelopen maanden, sloop ik ook wel weer lekker in. Want ik heb op mijn nachtkastje een bloknoot liggen. En dan schreef ik 2 kreten op. En dan ben ik die kreten kwijt. En dan sloop ik weer in. En dan schrik ik niet meer wakker als het goed is. Magic Forest, waar is Magic Forest? Voorlopig is er geen paniek in de tent. Deze Ezelskop woont hij nog niet. Nee, in de techniek ook sloop ik nog niet. Als je rondkijkt, zul je ook zien dat er geen bed stiert. Ik gooi elke avond netjes naar huis toe en gooi naar de vrouw, kroep daar lekker in bed. En dags daarna, dan gaan we weer verder denken hoe het dan verder moet. Ja, zo'n organisatie van het LVK, dat kun je heel goed bekijken. Bert, wie wordt het toen? Wat is het verschil als je dat nu allemaal ziet tussen nu en toen? Nou, het is geweldig, het is echt een Limburgs volksfestijn geworden, waar iedereen naar uitkijkt. En als je me nu vraagt, wat vind je belangrijker, dat de LVK groot is geworden of vanuit de mokerij, dan vind je het LVK het belangrijkste. Ja, is inderdaad ook wel helemaal geweldig. Maar Geer is echt de LVK-kenner. Weet je nog wie in 2003 de winnaar was? Nee, ik weet je niet meer over vermoeden. Maar ik ken de liedjes wel, maar ik zou niet weten wie dat was. Maar als je zo een gok mag doen, wat denk je dan? Durf je niet te doen. Luister eens heel goed. Daar dan. Daar is ze. We gaan eens even kijken naar de LVK-finale van 2003. En inderdaad, kijken of het daar is ze wordt. En de nieuwe winnaar van het LVK 2003 is Dedam Dussen. Dedam, daar is ze. Nog kiekens waar een mooi gezicht. Dedam, daar is ze. En dat is allemaal van mij. Maar onder ons gezwegen en gezag. Ik had ook heel lang genoeg gewacht. Dedam, daar is ze. Ja, dat zeg ik dit. Als het niet aan mij, dan is de laatste nog lang niet in zicht. Den Nel van ons heeft een hoop kinderen. Maar een echte vriend kost het niet vinden. Door zo'n gewenst het allerliefste schat. Wie je hem toch gevonden had. Dedam, daar is ze. Nog die is waar een mooi gezicht. Dedam, daar is ze. En dat is allemaal van mij. Maar onder ons gezwegen en gezacht. Ik had ook even lang genoeg gewacht. Dedam, daar is ze. Ja, dat zeg ik dit. Als het niet aan mij kan, is de laatste nog lang niet in zicht. Ja, we keken dus inderdaad naar de
finale van 2003. En met het winnende nummer, Dadam, daar is ze. Geschreven door Jansen Jansen. Oh nee, gezongen door Jansen Jansen. Geschreven door Ben Erkens. Maar als we nu teruggaan naar die finale, of nu de finale, zou dan Van IJzer tot de Mokkerij ook hebben gewonnen, denken? Ik denk het niet. Het wordt een tijdgeest. Nou, het publiek is er toch volkomen van overtuigd. De aanleiding toen omdat het geschreven wordt... Limburg zou in tweeën gedeeld worden, wordt toen de bedoeling. We zouden Zuid-Limburg en Noord-Limburg kregen als twee aparte provincies. En daar wordt eigenlijk een beetje een stil protest tegen. Maar geweldig om te zien dat het liedje toch nog zo leeft nu, hè? Dat klopt.